De programma's van Grensland Actueel worden mede mogelijk gemaakt door duorolgordijn.eu. Grensland. We gaan in een quiz even testen hoe goed jouw kennis van Molenweersel is. Vraag 1. Wie zong dit nummer? Dat is Molenweersel, dorpje aan de grens. Piet Wagenmakers, Marco Borsato of Jean-Pierre Keijers? Wauw! Vraag 2. Wat is de naam van de basisschool van Molenweersel? De Opstap, Biersolschool of de Wieken? Wauw! Vraag 3. Van welke vereniging is deze persoon de voorzitter? Maar we hebben ons eerst geconcentreerd op uitbouw van een jeugdwerking. Fanfare Sint Isidorus, Hogerop Molenweersel of Schutterij Sint Martinus? Wauw! Alle gekheid op een stokje. Een werkgroep vanuit het Landelijk Gilde Molenweersel buigt zich al vele jaren over diverse vragen voor de dorpsquiz, die op 25 maart voor de 32e keer zal worden gehouden. We zijn er nu in 84 sinds we met gestart. Toen zijn we eigenlijk gestart hier op deze plaats. Was hier vroeger het klooster, was hier het catechedecentrum en daar zijn wij gestart. Klein tuiveltjes, 120 mensen. En dat is nu ook een goede tocht dat we al naar de grote zaal moeten. Hè, dat hij heel volgevuld is met allemaal mensen die met gewoon quizzen. Dorpsquiz. Dat is ook een goede tocht dat we ook algemene vragen de oude bieden. We doen altijd een stukje over Molenweersel. Verschillende reeksen. Maar we doen ook algemene reeksen. Want er zijn ook meer mensen die niet zo direct van Biersel meer zijn. Ze worden al ingeburgerd hier. Maar die hebben niet de hele geschiedenis met. Dus proberen wij toch zoveel mogelijk met visuele beelden te werken. Actuele beelden te werken, terug in de geschiedenis, maar ook actuele vragen, weetjesvragen, maar eigenlijk niet zoveel. Maar eigenlijk kan iedereen meedoen. Wie komt jij aan die vragen? Daar hebben we een groep voor samengesteld. En de groep bestaat uit enkele bestuursleden met mensen aangevuld, uit mensen die we gevraagd hebben, die eigenlijk creatief zijn in hoe gewoon wij iedere jaar nieuwe vragen stellen. We hebben ook dingen gedaan hier in de kerk. We gaan goed dat de mensen van Biersel nog eens regelmatig naar de mes gaan. Hè. En er staan allemaal heiligen. Dus overal tegen de pilaar staan allemaal heiligen. En daar heeft ook heilige beelden. We hebben van overal een foto van gemaakt. Ongeveer een tekstje van wie de heilige is. Maar dat hebben we weggewist op de foto. Multiple choice. Is dat Sint Leonardus? Is dat Sint Antonius? Is dat Sint Lambertus? Dus je moet invullen A, B of C. We hebben nog eens gedaan. We gaan gewoon op een beek staan. We plaatsen een beek. We trekken gewoon een foto van die beek. Wel een beetje bekend als ze kunnen zeggen. Ah, daar staat hij. Je zegt, oh, dat is die beek. Ja, maar dat is de vraag niet. Stroomt de beek naar dicht toe? Of stroomt de beek van dicht weg? Kortom, een ludieke avond, schoenen bij elkaar te zien, ja. En om te quizzen. Wat is er te winnen? De winnen is, wij gaan sponsoring hier in Molenweersel. Dat geld spenderen wij rechtstreeks in prijzengeld. We hebben ook een, die heel bekend is bij Centerparks. Hè. In Biersel weet iedereen hoe erg dat ik dat kan. En die mensen zorgen er niet voor dat wij een weekend mogen aanbieden. Of een midweekend voor 6 personen in Centerparks, en dat is de hoofdprijs. Totaalpakket zitten wij toch aan de 1000 euro, zeker weten joh. Je ziet begonnen met 20 mensen in een zeilke bijeen. Ja. Hoe hoop je op dat deze komende editie zal opleveren? Wij hopen weer naar de 200 man te gaan, liggen eerder jaar. Dan is ook de zaal netjes gevuld. De mensen kunnen ook rustig met quizzen. Als het te veel is, ja, dat is al niet gezellig. Er moeten ook de 20 groepen of 25 groepen van 8 man, ja, dan vinden wij, dat hebben wij ons best gedaan. Joh. En dan vinden wij dat de mensen die gaan komen ook het beste hebben kunnen met genieten van onze quiz. Joh. De programma's van Grensland Actueel worden mede mogelijk gemaakt door duorolgordijn.eu. Dagelijks nieuws uit de grensstreek via www.grenslandactueel.com.